met een overweldigende meerderheid aan stemmen, namelijk met maar liefst 75%, is de winnaar van X-Factor 2007. Ik ben ontzettend blij en ik ben nog niet helemaal bijgekomen van de verrassing, van de schrik eigenlijk. Ik weet niet, ja. Het is heel gek. Ik denk dat ik pas morgen echt besef wat ik allemaal vandaag heb meegemaakt. En dat ik, ja, dat ik heb gewonnen, dat snap ik wel. Hoe dat voelt, dat moet ik nog even plaatsen. Dat ze maar liefst 75% van de stemmen kreeg, verraste Sharon nog het meest. Nou, ik had niet gedacht dat er zoveel mensen op mij zouden hebben gestemd. Dit is echt, dit gaat mijn verwachting te boven. Ik dacht op zijn minst een 50-50 kans, zeg maar, met Richie. En dit is echt driekwart, ongelooflijk. Ja. De familie zat met een grote delegatie uit Biddinghuizen in de zaal. Biddinghuizen ook gefeliciteerd. Dronten, Zwifterband, Flevoland. Gefeliciteerd en vooral Nederland. Dankjewel voor jullie stemmen, want jullie hebben het gedaan. Sharon heeft geen idee hoe haar nieuwe leven eruit zal zien. Voorlopig heeft ze geen plannen om Biddinghuizen de rug toe te keren, want ze is van het dorp gaan houden. Ik had nooit echt zo'n band met Biddinghuizen, maar inmiddels heel veel meer. Echt, ik ben heel erg geschrokken en heel erg verrast geweest van alle mensen die zo achter me stonden en me steunden. Het is een ongelooflijk warm dorp. Ik moet even kijken, ik weet niet hoe alles gaat lopen natuurlijk, dat weet je niet en wat er allemaal op me afkomt straks. Maar voorlopig blijf ik nog wel lekker in Biddinghuizen wonen. Ja. Het geloof is belangrijk in het leven van Sharon. Volgens haar zal haar dit helpen om ondanks de overwinningsroes met beide benen op de grond te blijven staan. Dat is mijn leidraad in het leven. Dat geeft mij rust, dat geeft mij kracht om alles te relativeren. Om ook mezelf te blijven. Dus te blijven wie ik ben en niet naast mijn schoenen te lopen. En niet te denken van, oh, ik kan dit, ik kan zus. Nee, dat doet het geloof in mij. Het houdt me nederig. Ik hoop dat altijd te mogen blijven. Sharon's eerste eigen liedje, Heartbreak Away, ligt morgen in de winkel.